Ik denk dat we wel weer kunnen scoren zoals vorige keer nadat we gewonnen hebben. Het is goed voor het zelfvertrouwen van het team. Goed voor jezelf natuurlijk ook. Hè. Dus je durft ook iets meer te riskeren, denk ik. Iedereen zit in een hele positieve swing. Dus die mogelijkheid is zeker aanwezig. Nadat we ook weten dat Honda een beetje gewicht erbij heeft gekregen. Seat heeft een heel klein beetje gewicht erbij gekregen. Maar ook dit circuit is goed voor de BMW. Dus ik heb veel vertrouwen. Straal ik het ook uit? Kwalificatie toch altijd wel erg spannend. Het is hier heel close. We weten van vorig jaar dat 2 tiende gewoon echt 15 plaatsen is. Dus je moet toch wel een heel klein beetje mazzel hebben. In ieder geval, laten we zeggen, geen fouten maken. Maar het voelt allemaal goed aan. Ik denk dat het wel goed moet kunnen komen. Ik denk dat we weer gewoon 8, 9, 10 zouden moeten kunnen staan. En dan met de omgekeerde grid van race 2 een goed resultaat kunnen pakken. We are not improving. 12 minutes to go. You can beat him. Yeah, car feels fine. I'm quite happy with the car. So, to be honest, I don't have to change anything. You are P8 now, Tom. I just want to go behind Huff, okay? Just keep an eye on Huff, I go behind him. 4 minutes and 30 seconds, and behind there's some guys improving. I mean, it's a risk, it's quite a big risk. Ashley is going out, go! Tom, we are always thanked. Always thanked. Okay. Thank you, boys. Not bad. Not bad. Please check what Huffy is doing. I just want to go behind Huffy, okay? Just check what he is doing. I have to go to scrutineering. He's already going out. With the scrutineering, we fucked sometimes, so... No, then just wait. Wait until the end. I only have one shot, so I'm fucked anyway. I only have one shot, so let me out at the end, okay? Not now. Tarquini pitting now. Wait. He's not down the car. Wait. Okay, now the car is down. Go. Come on, Tommy. You can do it. P4. Okay, not good for race 2, but I don't care. P4 is a good qualifying. Well done, my friend. Well done. Thank you very much. Thank you. Now we are P5. Gabriella, we have to thank you. Yeah? For what? A little toe for Tom. Yeah, but I was on mistake in my first run, so I decided to abort my first set, and after I finished the new tire, so I put not completely new set, but it was a good lap. I mean, difficult to do better. Q2, ja, dat begon inderdaad bij de scrutineering hier. Want ik moest naar Q1 naar binnen en dan gaan ze hem even wegen en dan gaan ze kijken of de wagenhoogte goed is.
Maar dan mis je net de aansluiting dat iedereen naar buiten gaat. Dus ik zeg, ja, shoot, zeg hé jongens. Ja, wat nu? Ja, dan wordt het wel heel erg spannend. En uiteindelijk dan in Q2 kon ik nog achter Gabrielle aan. We zagen dat die naar binnen kwam. Ja, dat was gewoon echt wel een hele mooie ronde. Ik vreemde me heel klein beetje in de eerste bocht. Maar voor de rest denk ik dat ik een mooie ronde heb gereden. Misschien zelfs ietsjes te goed.